En weet die geen geschikt. Of wat men dan doet? Nu, zeg nu. Puur kluten, vullen jij. Wie heeft die geschikt? Onderhoes? Ja. Dat ging makkelijk. Inderdaad, makkelijk. Zegt dat dan ieder. Je vroeg me om dat kastje te boven een gaaslamp leeg. En dan heb ik dat gebouwd daar. Dus die beseft wel wat dat kastje dan neer heeft gezet. Die gaan nog maar gewoon mijn werk, joh, van mijn vrouwen. De ganse stad kan naar de kluten toe, maar. Maar dat kan ik er niks aan doen, wel, maar. Boevenzonnel. Weet je niet, zeg niet. Ook al helst me nu onder shot. Zeg lekker toch niet. Op een stief voor een lamzak, man. Dat kan ze me toch wel even zeggen. Mijn leven gooien, hoor. Ik heb die chimpels draaien, godverdomme. Vraag eens of niet, dat geboeid. Mijn eerste dat zo boeien had ze dan niet eens gedaan, hè. Die heb geen manieren, hè, meneer. Volgens ze soms zeggen van wel, puh. Ja, ik dan ook alleen maar wat van me gevraagd. Ja. Oké, ik zal het zeggen, Boris. Hier is ook ook omdat er rustig te leuk goed gewoon gebeuren als ik dat kerstje ging bouwen. Daar verschillen dan mee op pad, even te peilen wie het onder de lui wou bevallen. En zo te merken niet gewoon. Nou, dat is nog een dag. Die is gewoon in een laapschwaans en allemaal iedereen luistert. Hoe mensen dat doen. Wat is dat dan? Dat gaat met de van op hem, dan gebeuren die dingen, hè. Dat is pijn, man. Moesten nog gaan meer van die kerstjes bouwen met een ding dat ze nog geen kerstjes bouwen.